Je hebt hier vader of moeder wellicht liggen. Ja, dan wil je gewoon dat dat graf netjes is. En daar gaan we ook voor zorgen als gemeente. Want de begraafplaats in Bergen ter Blijt ligt er op dit moment niet zo fraai bij. Het gras bij de graven is helemaal omgewoeld. Oorzaak: wilde zwijnen. De toegangspoort van de begraafplaats stond open, waardoor de dieren hun gang konden gaan. Niet alleen Valkenburg aan de Geul heeft veel last van de wilde zwijnen. Ook in Meersen is er de afgelopen jaren overlast geweest van de dieren. En daar gaat het van kwaad tot erger, want er zijn zelfs mensen gewond geraakt. Die hele arm die lag gewoon open. Ik kon mijn eigen bot zien, mijn eigen vet. Dus dat was heel schrikken. En toen wist ik ook van ja, dit is gewoon niet in orde. Afgelopen jaar zijn ook 83 zwijnen afgeschoten in de gemeente Valkenburg aan de Geul. Overigens op een heel humane manier, want bijvoorbeeld het moederdier mag niet worden afgeschoten, want dan zouden de biggen de hongerdood sterven. Dus ik vind het goed dat er balans is tussen mens en dier. En juist zo'n moederdier kan gevaarlijk zijn voor mensen, omdat zij haar jongen wil beschermen. Daarom leggen de gemeentes de verantwoordelijkheid deels bij inwoners neer, zoals te zien is op dit soort borden. Je mag niet in het donker het bos in, je moet op de paden blijven en je hond aangelijnd houden. Wat je nooit moet doen is op de grond gaan liggen of wegrennen, want de dieren zullen altijd sneller zijn en je aanvallen. Wat je wel moet doen is je groot maken met je armen zwaaien of schreeuwen. En komen ze dan nog op je af, dan is het verstandig om ergens op te klimmen, bijvoorbeeld in een boom. Bezoekers van de begraafplaats in Bergen ter Blijt hoeven niet bang te zijn daar nog een wild zwijn tegen te komen. Binnenkort sluit de toegangspoort vanzelf elektrisch. En nu heb ik aan de medewerkers van de buitendienst gevraagd, komen we hem 's avonds even sluiten. Dus dat is keurig opgelost. En de omgewoelde grond van de zwijnen gaan we ook aanpakken.